Goedemorgen. Zo, we hebben lekker geslapen en weer een nieuwe dag. We gaan hier bij Ubeda gaan we nu vandaag bezoeken. Maar ik zou eerst nog even wat vertellen over de camperstaanplaats. Officieel hier achter me zie je hier 10 officiële plaatsen staan. Maar onofficieel kan je er nog 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nog een stuk of 10 hier neerzetten. Hier kunnen er ongeveer nog 10 bij. Dus er kunnen hier ongeveer zo'n 20 onofficiële campers bij staan. Ja, en wij gebruiken natuurlijk een dubbele plaats, omdat we veel te lang zijn voor deze plekken. Voor de rest hartstikke rustig hier. En hartstikke veilig, want hierachter is de Guardia Civil. En dan hebben we hier zo gratis bewaking op de camperplaats. Hier is nog een plek waar je het grijs water kan lozen. Hier kan men de cassettetoilet legen. En voor het vers water kunnen we hier de slang eraan hangen en dan kunnen we vers water tappen. Je mag hier maximaal 48 uur staan en de plek is 24 uur per dag bereikbaar, want er zit hier geen poort in de toegang van het terrein. En een groot voordeel in de zomer is, omdat je natuurlijk hier voor de rest geen faciliteiten hebt, dat hier zo achter de camperstaanplaats een heel groot publiek zwembad is. Dus dan kun je van de zomer lekker daar gaan zwemmen. Nou, we gaan de spulletjes pakken en dan gaan we richting het plaatsje om de zaakjes te bezoeken. Zien jullie daar.
Zo, jongen. Hoe was het allemaal hier in dit restaurantje? Nou, ik zit hier eigenlijk goed. Ik heb lekker gegeten. De tapas is niet typisch Spaans, maar een beetje Spaans met een Aziatische inslag. Gedecoreerd. Ja, ik kan hier nog wel een paar uurtjes blijven zitten. Zo, wat gaan we nu doen? Ja, we gaan zo even nog een laatste sterretje aantikken. De basiliek. En dan? En dan gaan we de voorbereidingen doen voor het eten. Dus eerst even naar de supermercado. En dan misschien een klein barbecue'tje. We zijn klaar met het bezoek aan de basiliek van Ubeda. Was mooi. Ik vond eerlijk gezegd de vorige keer een beetje meer spectaculair. We gaan nou even nog wat dingetjes kopen en dan gaan we richting de camperplaats. Ja? Ja. Zo, onze laatste visite gaat zijn bij een atelier wat zelf allemaal ceramica produceert. En dit is... ¿Qué es tu nombre? Tito, Juan Pablo Tito. Vale. Aquí, ¿qué tenemos? Aquí tenemos, mira, las piezas se hicieron en arcilla. Y luego se les aplicó esta cobertura que es óxido de cobre, que será verde cuando salga del horno. O bien se le aplica una cubierta blanca y decoramos con el verde con pincel. Hoy solo se cuece una vez. En Úbeda, es monococción, solo entra una vez al horno. Este tipo de decoración es del Renacimiento, este ramillo, aunque el color verde es más de influencia árabe, del siglo X, XI. ¿Ven? Entonces, estas las tenía sin decorar y las estoy decorando. Muy bonito. Este óxido de cobre. Y si en azul es óxido de cobalto, que es lo que se utiliza más en Talavera, en Granada. Después de esto, lo sumerjo aquí, que sería el brillo, que es lo que en el horno a 1000 grados se hace transparente y potencia el color verde. O sea, primero ahí, en este líquido. Este es el último líquido. Para preparar el horno. Exactamente, ese ya el esmalte. Y con esta va a tener brillo. Exacto. Exacto, ese es transparente. Y el azul cobalto, por ejemplo, ya se nota el azul, pigmenta más fuerte, ¿ves? Que el verde. Sí, es más claro y ese es más oscuro. Este es más intenso, ya se ve el azul de hecho. Mira qué efectos más bonitos hace con el pincel mojado. Hace una aguada ahí muy elegante. Todos los japoneses lo trabajan muy bien con las tintas. Entonces, bueno, una cerámica muy popular, muy rudimentaria, pero muy expresiva para la gente sencilla, para la que trabajó durante siglos. Bueno, estos son jarrillos de vinagre. Las formas
con las bocas anchas eran para agua o para vino. Las bocas pequeñas son para aceite o para licores. Son diseños muy bien depurados también por siglos de uso. Qué bonito. Ahí está. Un poquillo de barroco aquí, que no haya zonas vacías. Sí, señor. Vale. ¿Y dónde está el horno? El horno, pues allí tiene uno de leña, la estructura tradicional del de leña. Vamos Ahora allá. lo grabáis, voy a encenderos la luz. Y aquí hay otros más modernos. Ahora ya entráis de gasoil o eso. Más Para la moderno. exportación necesita garantizar unas temperaturas. Y este es más impreciso. Sí, en de temperatura está a 1000 grados. 980, sí, 1000. Muy alto. Bueno, más alto es el grès o la porcelana, que son 1200, 1300. Pero eso es, ya hacemos nosotros también grès y porcelana. Pero bueno, los japoneses o los coreanos hace 2000 años que conocen esas técnicas. Ajá. Muy Que bien. no hace más que más ni más. Un placer. Un placer. Vale. Vamos a mirar Sí, voy a de... poner una luz que se ve muy bonito cuando... Hay alguna pieza delante, pero no hay problema. Por ahí, por ahí. Es que voy a encenderos la luz. rechts. Se ha entendido, ¿no? Sí, hay luz. Eso se... Ya, podemos verlo, ¿no? Nou, dit is dan een ouderwetse oven. Hier werden dan zeg maar alle kruiken die voorgebakken zijn, werden hier dan ingezet. En de beschildering zoals je net in die video zag, krijgt de diverse kleuren daarna. Hè, van donkerblauw, echt dat Japans blauw, tot wat lichtere kleuren. En dat gaat hier dan in een grote oven. En vergis je niet, in deze oven wordt de temperatuur opgestookt tot zo'n 1000 graden. En daarmee krijg je dus uiteindelijk van die keramieke spulletjes. Zo, uiteindelijk wat hij dus net verteld heeft, heb je hier een lichtere kleur aangebracht. En hier heeft hij een donkere kleur aangebracht. Dat ziet er nou helemaal niet zo blauw uit. Maar uiteindelijk krijgt het dan dit soort kleuren als hij dadelijk afgebakken is. En dit is dan het atelier. En uiteindelijk werken ze hier natuurlijk met veel moderne ovens. Zo, dat was het weer. Ik hoop dat je het een leuke video vonden. En bedankt voor het kijken. En ik hoop dat ik jullie weer bij de volgende video terugzie. Want dan zijn we in Granada in Zuid Spanje.